De gevels binnen squort en de moren verzakje. Die keer is nevens de bewenners van het leeg ontstien troch het heiwerk bij de sluis. Op de trillingen van de bouwwerkzaamheden aan de Riensluis is hier de hele keldervloer verzakt. Je kunt het hier zien, dat binnen 1 week. Dus ik kan niet meer zessen, ik ben geen bouwvakker of het nog veilig is, het hele huis. Ik denk maar dat er bijna 10 centimeter onder de grond verzakt zijn. De drempels zijn vrijgekomen en al soort dingen, ja. Dat is niet lekker. Het werk wordt uitvierd terug het wetterskip. Een verzekerder had vartie het sjoen wet risico's lijnen. De huizen onder het leeg voelen boeten dat gebied. Toch kwamen er ook gauw klachten. We hebben daarom ook besloten om het werk op basis van die klachten ook direct stil te zetten. We hebben daarna trillingsmeters geplaatst. Daarna hebben we de werkzaamheden weer hervat. Nou, we hebben op dat moment geen trillingen meer gemeten, tenminste niet die de norm overschreden. Toch bleven de klachten komen van de bewoners van het leeg. En toen hebben we het werk dus weer stilgezet. Daarna had het wetterskip de werkwijze onpast, maar de bewenners zitten maar de skeer. Je ziet het hier aan deze gevel. Aan die gevel loopt ook de gasleiding langs. Ja, als de gasleiding breekt, je krijgt het hier in de kelder niet mee of het scheur krijgt. Daar zie ik de grote gevaar in. Hè. Wij hebben dus de klachten van de bewoners doorgespeeld naar onze verzekering. En ja, die zal een expert inschakelen om dat te beoordelen. Of er echt een verband is tussen de skeer en het heien, zal de verzekeringsexpert na je wieken onderzoeken.